Wat je net verbroeken, hoe je ook net te betalen. En daarom organiseert Trienenergie een isolatiebeurs. Hoe belangrijk vindt de gemeente goed isoleren? Ja, heel belangrijk. Want wij willen heel graag dat mensen meegaan in de energietransitie. We moeten van het gas af. Maar het zorgt ook voor meer comfort in de huis, voor een beter leefklimaat in de huis. En dat is eigenlijk heel belangrijk voor de zoens van ons mensen. Dus het is eigenlijk tweeledig. Goed voor het klimaat en goed voor de mensen. Isoleren zorgt ervoor dat je de warmte binnenhoudt. Dus de energie die je gebruikt met een gasketel of met een warmtepomp, die blijft binnen als het goed geïsoleerd is. Bovendien levert het heel veel comfortvoordeel op. Dus iets wat we nooit tellen. Maar comfort is wel iets wat zeer gewaardeerd mag worden. In mijn tijd van mijn vader, 15 jaar geleden, heb ik net even uitgelegd, 1 centimeter, 2 centimeter en nu 25 centimeter. Dus de RC-waarden zijn verhoogd, sowieso. Dus de behagelijkheid van woningen, zowel dak, wanden als vloer. Je kunt een mooie vloer hebben, maar als je water onder de vloer hebt, dan kun je isoleren wat je wilt. Dus daar moet je ook naar kijken. Hoe belangrijk is goed isoleren? Heel belangrijk. En net alleen maar dat, maar ook ventileren is heel belangrijk. Want dat gaat eigenlijk gewoon in hand. Als je alles dichtzetten en gaan isoleren, helemaal top. Maar als je net ventileren, dan krijg je last van oorproblemen zoals vocht, condens, dat soort dingen. Dus... Wij maken isolatiemateriaal van de vezelhennenplant. Dus die wordt in het noorden geteeld, eigenlijk door heel Nederland geteeld. Maar we hebben een sterke focus op het noorden. Dus wij telen komend jaar een 500 hectare vezelhennep met lokale boeren uit de regio. En die planten die zetten wij weer om naar bijvoorbeeld isolatiemateriaal van vezelhennep. Wat weer dan door collega-partijen of collega-bedrijven, net zoals Van den Berg, de buurman hier van de isolatieshop of van de isolatieland handel. En bijvoorbeeld een Miedema en een Oldenboom die verkopen die producten weer aan de doe-het-zelvers of aan de bouwbedrijven. Want je kunt heel veel advies inwinnen van de bedrijven die het materiaal leveren of installeren. Maar wij als adviseur kunnen dat eigenlijk gewoon wie hoeven niks te verkepen aan de mensen. Dus we kunnen heel goed helpen bij hun wending. Het is heel specifiek. Wat kunnen jullie doen aan biowenning en op welke manier. En welk materiaal is het beste wijze. Dat is ook nog zo. Dus, en dan kies ik die richter, ziekje, naar een isolatiebureau of een installateur.